In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 zijn we vandaag in Venlo bij SAM Panels en we spreken hier met John Smits. SAM Panels doet mee in de categorie Circulaire Changemaker. Ik ben John Smits, algemeen directeur van SAM Panels. SAM staat voor Sustainable Advanced Materials. En wij maken plaatmateriaal vanuit slechts 4 ingrediënten. Dat zijn cellulose vezels, water, druk en warmte. En met welke innovatie hebben jullie ingeschreven voor de wedstrijd? Ja, afgelopen jaar hebben we een plaatmateriaal ontwikkeld op basis van koemest. Dat is koemest dat eerst dagvaard wordt opgehaald bij boeren, waardoor je een reductie krijgt van je stikstof. Vervolgens gaat het naar een biovergister toe die er biogas van gemaakt. En wij maken uiteindelijk gebruik van de digestaatfractie, dat is eigenlijk de restfractie die uit de biovergister komt. En daar maken we plaatmateriaal van. En waarom ben jij zo aan het ondernemen? Dat bedoel ik mee zo duurzaam met zo'n circulaire gedachte. Waarom ben je niet gewoon aan het ondernemen om te kijken hoe kan ik mijn winst vergroten? Of hoe kan ik, maar toch steeds die gedachte van hoe kunnen we zo duurzaam mogelijk ondernemen? Wat drijft jou daarin? Nou, bij ons staat sociaal rendement voorop. Dus wij willen eigenlijk ons best doen om de afval te voorkomen. Dus eigenlijk alle grondstoffen die we gebruiken is eigenlijk de laagste fractie vezel die overblijft, willen wij inzetten om producten van te maken. Daar is koemest een voorbeeld van, maar daarnaast maken we ook producten met hennepstof, jeansstof. Eigenlijk altijd het laagwaardigste stukje van de vezel dat overblijft, dat het anders naar een biovergister of naar verbrandingsoven gaat. Welke uitdagingen loop je tegenaan? Zijn er uitdagingen waar je tegenaan loopt in zo'n toch nog opstartfase van zo'n nieuwe innovatie? Uitdagingen zijn er altijd. Waar we nu tegenaan lopen is dat onze kostprijs en dus ook de verkoopprijs eigenlijk te hoog zijn. En die kun je pas weer verlagen op het moment dat je gaat opschalen. Voor opschaling heb je afzet nodig. En daar zijn we nu aan het werken om eigenlijk de afzet te verzamelen om vervolgens een volgende stap te gaan maken. Stel de prijs gaat omlaag, heb je dan wel het gevoel dat de markt er klaar voor is? Dat men ook echt wil investeren in dergelijke duurzame circulaire producten? Uiteindelijk zijn er nu heel veel macro-economische ontwikkelingen die in ons voordeel spreken. Er is een CO2-importheffing van de EU die de komende jaren verder geïnteresseerd gaat worden, waardoor ook het plaatmateriaal uit het oosten komt duurder wordt, waardoor wij weer concurrerender worden. En je hebt de hele transitie vanuit de building balance principe, waar boeren worden gestimuleerd om van veeteelt naar akkerbouw te gaan, waarmee ook een nieuw verdienmodel wordt gecreëerd. En dan is dit één innovatie, maar als bedrijf blijven jullie continu door innoveren. Ja, innovatie staat nooit stil. Je probeert je producten te blijven aanpassen aan hetgeen wat de markt vraagt, wat de markt wil. En op die manier ook diverse USP's die je hebt op een goede manier in te zetten. En daar is gezondheid wel een hele belangrijke van. Wens ik jullie veel succes mee. Dankjewel.